Op 10 november barst de burgemeester van Grunsvenplein in Heerlen weer op haar grondvesten. Carnavalvierend Limburg viert dan orde opnieuw. Het nummer Een Gouden Roets gaat over dit heugelijke feit en is nu al te beluisteren via de verschillende streamingsdiensten en wordt in de nacht van 10 op 11 november voor het eerst live op het podium uitgevoerd. 10 op 11, dan roetsen we dit jaar het nieuwe seizoen in. En de organisatie had gevraagd om daar eens over met te denken. En toen dacht ik, ja, wat een leuk idee met een roets. Een gouden roets, een gooie roets. En er werd dan ook een leedje bij. En we hebben vandaag, de band is klaar. En we hebben alleen Lu nodig die wat dat inzingen. En we dachten, misschien is het wel leuk als we gans park dat alle artiesten uit het park in ieder geval vragen van kom met doen, zodat het van ons samen wordt. En dat gaat vanavond gebeuren toch? Een 30 ongeveer, hè? Oh ja. Dat is me gek. Het Stichtingspas en Cultuur Parkstad, zoals het zo chic heet, voor organiseren oud opnieuw. 16 jaar al. En we denken dat soms schoon is om het vernieuwing in te brengen. En heb ze een creatief brein nodig. Nou, dat is het niet voor mij. Dus we hebben eigenlijk gemeend, we moeten het vernieuwing aanbrengen. Dat begint met de Gouden Roets, hè? Ja, precies. Een prachtig leuk nummer. Metgewerkt door de Parkstad artiesten. En volgend jaar gaan we er met verder. Het mooie van hier belangrijk is, omdat we het samen iets doen. Samen zingen met jong tot oud, van wingbuil tot poetsvrouw tot weet ik wat allemaal. Dus wat hier aan belangrijk is, dat we weer een wij- en samengevoel hebben. En dat willen we denk ik ook uitstralen op het podium, ook met het liedje. Want er doen zoveel Nederlandse artiesten mee. En dat vind ik wel tof, dat dat gewoon weer eens een samenwerking is, zoals lang geleden. Dat is hartstikke leuk natuurlijk. Leuk idee van de Lu van Orde opnieuw. En we hopen dat het gaat pakken, dat 10e van de 11e. Dat het over Max'e leedjes, hè? Het wordt verrassend, ja. Het wordt leuk om te doen. Wat ze ziet is dat met deze samenwerking van artiesten, dat ze dan wel de meer traditionelere artiesten samen ziet met de jeugdige artiesten. En dat samen in één leedje kunt, is natuurlijk wel heel erg bijzonder om te zien. En dit is inderdaad een beetje een leedje. Nou, het moet toegankelijk zien, dat je kan aftellen en ook om 12 uur dat met kan zingen. Dat is natuurlijk de doelstelling van het leedje. Natuurlijk hebben we voor nu gekozen om de Parkstad-artiest, omdat het natuurlijk voor orde opnieuw is. Je ziet dat soort initiatieven steeds vaker ontstaan, dat artiesten met elkaar gaan samenwerken. En het is ook gewoon, het is natuurlijk zeker voor de vastelavond heel erg gezellig wanneer ze bij elkaar is. Ik heb er hartstikke veel zin in. Ja, dus het is ieder jaar weer met nieuwe leedjes en ook het materiaal wat andere artiesten maken is natuurlijk heel erg leuk. En zeker de tijd door naartoe tot de 11e van de 11e is heel spannend. Dan kunnen ze elkaar ook in de studio tegen. En het gaat wel los, gelukkig. Het liedje is geschreven onder andere door Bas Storken. En die hadden het andere dialect dan het Heerlisch. En ik had dus echt begrepen dat er nog even aan gestudeld is om het ook Heerlisch te maken. En het klinkt geweldig. Dus ik ben zeer tevreden. Ik ben zelf ook uit Heerlen, dus ik kan er een klein beetje veroordelen. Het is mooi gedaan. Paul Munsterman had op een gegeven moment even aan de bel getrokken. Ik moet eerlijk zeggen, er was een beetje vuur, want anders zou ik het zelf ook gedaan. Maar dat zijn dan kleinigheidjes. Maar het moet natuurlijk wel toch een beetje Heerlisch blijven, omdat we toch in het centrum van Heerlen zitten natuurlijk. Ja. Ja, nou ja, zo'n roetsbaan. Ik ben volgens mij al 60 jaar niet meer van de roetsbaan afgeweerd. Maar ja, wanneer het moet, dan moet het maar. Hè. Het idee wat ik eigenlijk had, is dat we wat leuk zou zijn als we daar met z'n allen als publiek via een roetje naar binnen komen, de trein op, dat de artiesten via een roetje het podium opkomen, maar dat er ook, en dat is nog niet voor het komend seizoen, ja, maar voor een volgend, mocht ik dat nog vertellen of nee? Ja, mag ik alles vertellen. Ja, precies. Dat voor in een volgend seizoen dus ook door een spelelement aan toevoegen, dat organisaties of clubs of frung, de Schwarprogram, de Wingbuilen, wij dan ook het park zeiden van nou, we willen dan meedoen met ons team inschrijven en dan een gouden roets doen, waar ze van een roetsbaan afkomen, waar ze een soort vloes moest vangen. En wij dan dat beste deed, zodat we wie precies in elkaar zitten, moeten we zo goed denken. Maar wij dan het beste, dat wint dan de tuutbonnen
Ja, de vastelovend zelf. Daar hebben we nog niet over Ja, dat was dus dat was mijn idee. En dan hoort dat liedje bij, dus we zingen dat liedje. Ja. En vervolgens willen we ook dadelijk, als de mensen het podium opkomen, willen we dat liedje laten horen. Als het dadelijk binnen 12 uur is, zeg maar, dan moet dat liedje natuurlijk gespeeld worden en gezongen worden. Dat zou heel leuk zijn. Is dat lekker? Ik wil ze natuurlijk eigenlijk gewoon live metmaken. En dan moesten toch de 10e op de 11e gewoon naar het plein komen. Pak de lui in de camera. Ja, ik wou net zeggen, nee, dan moesten we wel bij zijn. Je kunt ze wel huren, de tune is hartstikke aansprekend. Ik denk dat dat echt chic is. Maar dan moest het wel zijn. 10e dus, op de 11e.